Hoi, ik ben Ilona en in deze video wil ik als eerste gewoon even kort ingaan op de informatie die Simon Parkes heeft gegeven. Ik kreeg eigenlijk al gelijk een vraag, want ik had een video geplaatst op mijn Telegram kanaal van hoe sta jij ten opzichte van Simon Parkes, en dat is me al meerdere keren gevraagd. Het is heel simpel. Ik heb geen idee of hij witte hoed is, of hij zwarte hoed is, of hij grijze hoed is. Dat maakt me uiteindelijk niet uit, want ik kijk naar of als ik bijvoorbeeld een video zie of iets wordt naar me toegestuurd, dan voel ik gewoon in of ik ernaar moet kijken of niet. Nou, heb ik het gevoel van ja, dat is dat ik graag wil bekijken, dan kijk ik het. En als ik het gevoel heb van oh, dat is nog informatie waar ik misschien iets mee kan of waar ik naar wil kijken, dan zet ik dat op mijn Telegram kanaal. Dat wil niet zeggen dat ik gelijk voorstander ben van deze persoon of wel of niet achter deze persoon sta. Ik wil graag gewoon naar deze informatie kijken. In geval met Simon Parkes laat ik dat gewoon lekker open. Sommige video's van hem kijk ik wel, sommige video's kijk ik niet. In dit geval kwam ik dit tegen, toen dacht ik ja, daar wil ik even naar kijken. Ik vond dat hij wat interessante punten naar voren heeft gebracht. Ik denk oh, dat wil ik graag even behandelen kort in een video. En zo kijk ik naar alles. Dat is ook met video's die mij toegestuurd worden. Of dan kijk ik, voel ik daar iets mee? Wil ik het delen of wil ik het niet delen? Voelt het goed voor mij op dit moment of niet? Soms kan het dat ik er wel naar kijk, maar dat ik het toch geen behoefte heb om te delen. Dan laat ik het gewoon. En sommige dingen deel ik weer wel. Het ligt helemaal aan op mijn gevoel. Dat zegt dus eigenlijk ook niets over de persoon die de video heeft gemaakt. Maar dat zegt gewoon even, klikt het op dat moment, klikt het misschien niet. Dan laat ik het gewoon even voor wat het is. Het gaat mij echt om de energie. En op dat moment, wat de video voor energie heeft. Of ik er ook iets mee kan. Of de informatie ook iets bij mij omhoog brengt. Waar ik dan een legging over zou kunnen doen. Dus zo kijk ik eigenlijk naar informatie, naar video's en zo behandel ik eigenlijk ook dingen. Dus in ieder geval met Simon Parkes, die heeft aangegeven dat in zijn optiek, dus kijk ook altijd of het zelf resoneert met je of niet, dat het voor juni 2022 helemaal gedaan zal zijn. En met helemaal, wat ik begreep van hem, bedoelt hij dat het nieuwe financiële systeem is ingevoerd. Dat eigenlijk de hele deep state of hele kabal is dan weg. Die is dan ook echt helemaal opgeruimd. En zoveel mogelijk. We zullen altijd nog natuurlijk wat invloeden in onszelf nog houden. Waar we natuurlijk naar mogen kijken. Dat is aan ons. Dat is ons aandeel. Want we zijn natuurlijk wel beïnvloed voor hele lange tijd. Maar in ieder geval wat hij aangeeft is dat dan de belangrijkste mensen echt weg zijn. Dat het nieuwe systeem wordt ingevoerd. En dat wordt pas ingevoerd als echt al die elementen weg zijn. Daarvoor gaat het niet worden ingevoerd, want dan zou het nog op hun, hoe noem je dat? Dan zou het bijna nog een verdienste worden van bijvoorbeeld meneer B. Of van andere mensen die op dit moment nog lijkt alsof ze in de macht, of tenminste de macht hebben. En dat is niet de bedoeling. Die elementen moeten echt helemaal weggehaald worden. Hij heeft het ook nog over meneer B, dat hij ook echt weg moet. Elizabeth moet natuurlijk ook nog vallen. Dus hij heeft zoiets van, als dat nog niet gebeurd is, als die dingen nog niet gebeurd is, dan wordt dat nieuwe systeem nog niet ingevoerd. En ik denk ook wel dat voelde voor mij wel van, dat kan heel goed mogelijk zijn. Want voor mijn gevoel moet eerst Taiwan ook nog binnengevallen worden. Israël moet nog wat mee gedaan worden. Maar wie weet is dat eigenlijk al gedaan en gaat misschien vanmiddag wel of de komende tijd in één keer wel alles uit. Dat weet ik gewoon niet, want dat weten maar heel weinig mensen hoe het plan echt in elkaar zit. We hebben natuurlijk wat dingen doorgekregen, ook de 17e letter van het alfabet heeft ons voorbereid. Maar het is gewoon afwachten. Daarom zeg ik ook altijd, leef je leven. Wees voorbereid. Daar ga ik zo meteen ook nog eventjes op in, op wat dingen, want ik heb nog wat andere video's bekeken. Maar het gaat erom dat er dus dingen kunnen gebeuren. Er kan dus een blackout zijn, wees voorbereid, gewoon voedsel in huis. Dat soort dingen is heel erg belangrijk. Maar wanneer het gaat gebeuren, dat weten volgens mij maar heel weinig mensen. Vandaar dat we niet een dag kunnen zeggen en dat je er ook niet echt op moet gaan zitten wachten, maar wees gewoon voorbereid. Dus hij geeft al aan, en dat is ook een beetje mijn gevoel, dat het pas echt, dat punt dat alles stopgezet wordt, is als die donkere elementen ook echt allemaal weg zijn. Zodat alles ingevoerd kan worden. Voor mijn gevoel, als er dan een blackout komt en waarschijnlijk een IBS komt, dan wordt volgens mij ook het nieuwe systeem, het nieuwe financiële systeem uitgerold. Dus dat gaat een beetje samen op. Dus ik geloof ook echt wel dat eerst al die duistere dingen ook weggehaald moeten worden. Of in ieder geval de film moet afgespeeld worden waarin het
te zien is dat al die elementen weggehaald worden. Want voor mijn gevoel is Elizabeth al een tijdje niet meer onder ons. En ik betwijfel ook echt dat meneer B nog meneer B is. Maar dit terzijde. Wat ook nog even belangrijk is over dat financiële systeem. Ik heb het over het Quantum Financial System. Ik zie ook weer reacties van mensen die gaan weer naar de duistere kant kijken. Ik denk dat het nu wel duidelijk is aan welke tijdlijn ik denk. Ik zit op de witte hoede tijdlijn. Ik zit dan ook op de witte hoede Quantum Financial System. Ik zit dus niet op de duistere kant van die Great Reset van Swiswa Swappie. Dus haal die dingen ook niet meer door elkaar. Dat zijn twee verschillende lijnen. Het ene is een donkere lijn waarin we volledig aan controle wordt overgenomen. Nou, ik zie aan alles dat die hele verhaallijn compleet uit elkaar valt. En dan hebben we natuurlijk de witte hoedenlijn waarin wij gewoon het geld ook terugkrijgen waarmee we verhandeld zijn. Dat heeft natuurlijk met het geboortetrust te maken. Kun je ook nog heel veel informatie over vinden. Dat we eigenlijk gewoon dood op zee zijn verklaard. Dat vanaf 7 jaar. Je kan er heel veel informatie over vinden. Maar in ieder geval zijn we gewoon verhandeld. Als het goed is komt dat geld ook weer vrij. Dat krijgen we eigenlijk ook weer terug. Het belastingssysteem vervalt helemaal, want het is gewoon volledig corrupt. Met hypotheken is het volgens mij dat je de rente weer terugbetaald krijgt wat je betaald zou hebben. Dus het is heel goed mogelijk dat er ook een heleboel mensen hun hypotheek al lang al betaald is als je al jarenlang rente hebt betaald. Er zijn een heleboel dingen gaan gewoon veranderen en dat heeft natuurlijk ook zijn tijd nodig. Maar in ieder geval zie ik dus juist als heel positief dat we gewoon geld genoeg krijgen. Wat ik al aangaf in mijn vorige video. We zijn creatieve wezens. Dus dat gaat echt niet betekenen dat we opeens niets doen. Zoals ik al aangaf. We zijn gewoon in een hele slechte energie gebracht. Waardoor je ook niet productief bent. Lamlendig bent. Ellendig. Ja, dan ben je niet je creatieve zelf. Dat hebben ze natuurlijk ook bewust gedaan. En dat is nu ook aan het veranderen. Daarnaast is het ook nodig dat mensen niet meer over geld hoeven na te denken. Want dat was eigenlijk een van de belangrijkste middelen. Hoe de duister ons in de overlevingstoestand hield. Want als jij elke keer bang moet zijn of jij je rekeningen wel kan betalen. Of je dit wel kan betalen. Of je dat wel allemaal kan doen. Dan blijf je in een hele lage trilling. En wereldwijd zijn een heleboel mensen op een heel laag niveau gehouden. Die hadden gewoon niet genoeg geld. Die leefden van slavenarbeid, noem je loontjes. Dus die moesten ook urenlang elke dag werken. Kinderen die moeten werken. Het is gewoon, ik hoop ook dat dat zoveel mogelijk nu opgeruimd is. Maar dat is echt vreselijk. En dan is het juist belangrijk als mensen gewoon genoeg geld hebben. Want dan kunnen ze verder gaan kijken en verder gaan groeien. Dus dit wilde ik er nog even meegeven. Ik wil eigenlijk nu ingaan op de chaotische tijd die er aan gaat komen. Ook voor mijn gevoel. Ik zag ook een video van Klaske gisteren. Waarin ze daar ook op inging. En dan kan ik ook aanraden Lumeria om even te gaan kijken. Ik zat net in een stukje van Aard te kijken vanochtend. Maar mijn oppashondje kwam. Dus ik heb maar een heel klein stukje gezien. En hij begon ook over dat het meeste geneuzel is. En dat ben ik helemaal met hem eens. Want ik vind het meeste wat er nu gebeurt in die Tweede Kamer, dat gedoe met Kaag. Nou, dat is volgens mij echt alleen maar om te laten zien hoe belachelijk het is. Het is allemaal geneuzel. Het is helemaal niet meer belangrijk. Dat gevoel heb ik er ook bij. We zitten in een spirituele oorlog. We zitten nu in die, hoe zeg je dat? Het komt er nu op aan. Hoe ver we zijn gegroeid. Hoe stevig we in onze schoenen staan. Zeker voor degenen die dan wakker zijn of bewust zijn. Ik zal nu een tijd aanbreken waarin we ook nodig zullen zijn. En dan komt het erop aan, hoe sta je? Hoe sterk sta je? Dat vond ik wel heel mooi uitgelegd ook door Klaske. Dat wij eigenlijk er wel vanuit gaan, we weten ongeveer wat er gaat komen. Maar hoe gaan we daadwerkelijk reageren? Als alles uitvalt, als er mensen op straat rondlopen verdwaasd, want ze hebben geen idee wat er aan de hand is. Ligt er natuurlijk ook aan hoe dat in zijn werk gaat, of er gelijk ook uitzendingen komen. Maar goed, het kan een periode echt heel chaotisch zijn. We hebben natuurlijk nog de schade van de wespensteek die steeds meer zichtbaar wordt. Ik heb al aangegeven dat een heleboel mensen heel veel moeite zullen hebben met het feit dat ze uiteindelijk, als ze begrijpen waar de steek voor staat, dat ze zichzelf hebben gestoken, dat ze hun kinderen hebben laten steken. Er zal een heleboel omhoog gebracht worden. Mensen die misschien als verplegers of gewoon mensen hebben gestoken, die dachten dat ze daar goed mee deden.
Die moeten in het reine komen met het feit dat ze eigenlijk iemand iets heel anders hebben gegeven. De systemen gaan in elkaar kloppen. Het financiële systeem. Het gaat over zekerheid. Het gaat over veiligheid. Waar sta je zelf daarin? Hoe krachtig sta je nu zelf? Hoeveel vertrouwen heb jij in je connectie met God? In je connectie met het universum, met de intuïtie? Want daar komt het zo meteen ook op neer. En ik wil daar ook even kaarten op gaan trekken. Van ja, hoe gaan we dat zo meteen echt opvangen? Want het is nu nog niet te bevatten. Het is nu nog een beetje een soort stilte voor de storm, hoewel we al lang in de storm zitten. Maar voor de gemiddelde mens, zeker ook in Nederland, is het nog vrij rustig. Wat als er van alles gaat gebeuren. Dus ik zal eens kijken of de kaarten daar wat antwoorden over geven. De Magier, dat is de bovenste kaart. Of in ieder geval wat advies. Bekers 5, dat is de centrale kaart. Staven 7, dat is in het verleden. We hebben de Koning van Zwaarden, dat is onder Bekers 5. En we hebben de Ridders van Bekers, dat is de toekomst en de dood. Nou, dat heb ik erbij getrokken voor de toekomst. Maar er gaat nog heel veel verdriet komen, heel veel teleurstelling, heel veel. Ik denk dat ook een heleboel mensen het misschien ook psychisch gewoon echt niet kunnen bolwerken. En hoewel een heleboel natuurlijk wakker zijn, wil nog niet zeggen dat ze ook stevig genoeg staan om ermee om te gaan. Daarom is dat schaduwwerk ook zo belangrijk. Het werken aan jezelf. Kijk, de duisteren hebben ons eigenlijk altijd in een soort overlevingstoestand gehouden. Wat ik net al aangaf met dat geld, ze hielden ons klein. We moesten een soort rat race lopen. Je moet aan het werk, je moet dit doen, je moet daaraan voldoen. Ook als je opgroeit in het onderwijssysteem, presteren, dit moet er gedaan worden, dat moet er gedaan. Het was eigenlijk nooit goed genoeg in zekere zin. En een heleboel van ons zijn natuurlijk ook opgevoed in dysfunctionele gezinnen waarin weinig veiligheid was. Want degenen die ons opvoeden waren ook weer opgevoed op een bepaalde manier. In eigenlijk ook die energie van de lage trilling. Van ja, opletten, je moet hard werken en misschien krijg je dan wat. En ja, we zijn eigenlijk op een hele geprogrammeerd. En die programmering wordt nu losgeweekt. In dat proces zitten we nu. En dat kan een heleboel omhoog brengen. Zelfs bij mensen die bewust zijn of in ieder geval weten wat er gaat komen, kan het nog heel schokkend zijn. Daarom is het zo belangrijk voor de meeste mensen, tenminste de wakkeren, om echt in ons kracht te gaan staan. Dit is nu waarvoor we hier zijn. Ga echt met jezelf aan de slag als sommige dingen je nog beangstigen. Als het feit dat zometeen alles omvalt financieel, hoe je dat gaat opvallen, hoe voelt dat? Heb je het gevoel dat je gewoon weet van ik heb het vertrouwen, ik weet dat ik kan manifesteren wat ik wil. Ik ben een krachtig spiritueel wezen. Daar gaat het om dat vertrouwen. Dat we dat voelen, dat we die connectie met God voelen, met het universum. Hoe je dat ook ziet, maar weet van we komen hier doorheen. Ik heb het vertrouwen dat ik hier goed doorheen kom. Dat is het allerbelangrijkste. Dat we die basisvertrouwen hebben, zodat we ook de mensen die totaal de weg kwijt zijn, dat we die kunnen opvangen. Dat we die kunnen uitleggen wat er aan de hand is. Zodat we een hand uit kunnen steken. Uiteraard, als er mensen zijn die wel op een bepaalde manier negatief of agressief of wat dan ook reageren op je, neem dan je afstand. Dit gaat er echt om de mensen die ook openstaan voor hulp of die het gewoon echt niet weten. Die horen wij ook te helpen. Daarom zijn wij hier. We zijn een soort voorhoede, want we weten ongeveer wat er gaat komen. Hoe dat precies bij onszelf hoe noem je dat, wat er bij ons omhoog gaat komen. Dat eigenlijk zien we dat nu al, tenminste als ik naar mezelf kijk. De afgelopen periode komen er heel veel dingen bij mij naar boven. Ook heel veel oude stukken waarvan ik het helemaal niet had verwacht. Ik denk, dat komt ook nog naar boven. Dat is nu de tijd waarin we in zitten. Gebruik die tijd ook om te helen. Gebruik die tijd om in je kracht te komen, om sterk te zijn, om dingen onder ogen te komen die je misschien nog meedraagt vanuit vorige levens, vanuit dit leven, pijnen die nog niet doorvoeld zijn, andere stukken die nu gezien mogen worden. Als wij dus eigenlijk dit werk al gedaan hebben, voordat een hele grote menigte mee in aanraking komt. Zoals ik zeg, als alles in elkaar gaat klappen, gaat het een heleboel reacties bij een heleboel mensen te werkstelligen. Dat komt een heleboel omhoog. Dan is het juist zo belangrijk dat wij sterk staan, dat wij stevig staan en in ons vertrouwen staan. Dat is wat wij hier horen te doen.
Wij horen dan eigenlijk op een soort afstandje rustig te kijken waar we kunnen helpen. Dit is ook de koning van zwaarden, is ook iemand die op afstand kijkt. Ook wel mentaal, maar ik heb ook het gevoel dat het een combinatie is van mentaal en met je hart luisteren wat nodig is. Want we gaan steeds meer leven vanuit ons hart, vanuit onze intuïtie, vanuit onze hogere zelf. We mogen dus eigenlijk gaan kijken als er dingen om ons heen gebeuren, dat we niet meegesleurd worden met die emoties. Dat we die stukken, als er nog wat omhoog komt, bij onszelf gaan verwerken. Dan komen we steeds meer in ons kracht en dan kunnen we echt op een afstandje gaan kijken. Waar kunnen we helpen? Waar zijn we nodig? Hoe kunnen we het beste mensen helpen? Zoals ik al aangeef, als er mensen zijn die echt op een hele negatieve manier gaan reageren, laat ze dan maar, daar kan je niets mee. Je moet natuurlijk ook jezelf beschermen en krachtig voor jezelf grenzen aangeven. Maar sta open voor mensen die echt hulp nodig hebben. Want dat is ook, zeg maar, de toekomst, het uitreiken naar mensen, het helpen van mensen, weer die connectie te maken, juist door je energie. Hoe krachtiger jij in je vertrouwen gaat staan, hoe meer mensen dat zien en aanvoelen en rustiger worden. Dat is ook heel belangrijk, als een soort oase van rust te zijn in een hele chaotische tijd waarin we gewoon in gaan komen. Hoe dan ook. Het is een tijd van afsterven. Het oude valt weg en dat kan heel beangstigend zijn voor een heleboel mensen. Vooral als ze gewoon niet begrijpen wat er aan de hand is. En dan kunnen wij meehelpen naar dit nieuwe begin. Want de dood staat eigenlijk altijd voor een nieuw begin. Een totaal nieuw begin. En dat kunnen we doen door in onze kracht te gaan staan. Goed in onze energie te gaan staan. Te aarden. Goed voor onszelf te zorgen. Die liefdevolle energie die steeds meer voelbaar is, ook echt te gaan, neer te gaan zetten. Daarop te gaan vertrouwen, want dan stralen we dat ook uit. En alles is al met elkaar verbonden. Zo helpen wij ook onze medemens. En dan is het ook aan onze medemens om te kijken wat ze met onze hulp zouden willen doen. Of ze er wel wat mee doen of niet. Dat kunnen wij niet beslissen voor een ander, maar wij kunnen wel uitstralen. Wij kunnen wel die rust uitstralen en het vertrouwen uitstralen. Zodat mensen daarop kunnen aanhaken en hun eigen kracht weer kunnen gaan voelen. En weer komen, uit die put gehaald worden. Nou, zoals ik al aangeef, het kan een hele chaotische periode gaan worden. Nou, ik weet bijna wel zeker wanneer het precies gaat gebeuren. Wanneer dat er echt blackouts komen. Dat er opgetreden gaat worden. Dat we heel veel waarheid naar buiten krijgen. Hoewel we nu al heel veel naar buiten zien komen. Maar dan ook echt dat de media platgelegd wordt. Dat kan ik gewoon niet zeggen. Dat is gewoon niet te zeggen. Dat weten maar heel weinig mensen. Daarom leef je leven. Ga dingen doen waar jij je goed bij voelt. Ga stukken onder ogen komen als die nog omhoog komt. Nu in deze tijd is een hele helende energie. Gebruik die energie nu ook. Ga jezelf neerzetten. Ga jezelf krachtig neerzetten. Wees voorbereid. Haal gewoon dingen in huis. Dat je voorbereid bent als er wel iets gebeurt. En dat je ook andere mensen kan helpen als die daar niet op voorbereid zijn. Dat is nu zo belangrijk. We gaan nu doen wat we doen het al een tijdje. Maar dan gaan we echt mensen helpen. Daarvoor zijn wij hier. Om de mensen die er klaar voor zijn of in ieder geval open voor zijn. Om die weer een stapje verder te gaan helpen. Maar dat kunnen we alleen als wij zelf in onze kracht volledig gaan staan. Hier wil ik het graag bij laten. En hopelijk tot de volgende video. Dag!